Nou, we waren even lunchen. En even de nagels van een hondje van een collega knippen, maar we zijn weggeroepen bij een spoedrit. Een hond die aangereden is in Amsterdam-Zuid. Oh, kindje. Ik zag daar dat het een beetje langzaam begon te lopen. Ja. En ze zakte in één keer in elkaar. Ze is niet aangereden, dus? Nee. Dat hadden we het verkeerd begrepen. Maar heeft ze zich verstapt of leek het alsof ze dronken was? Nee, dat is eigenlijk ook niet. En ze werd een beetje gewoon heel moe gebleven. Ja, even kijken of haar... Even zijn borst bij kunnen leggen. Oh, je bent een beetje bij me. Nee, schat. Hoe heet ze? Queen. Queen. Meer Queen. Pieter, denk jij dat ik alvast uit de Waardestraat moet gaan bellen om te vragen of we daar welkom zijn? Kunnen haar daarheen brengen? Wacht maar even. Ja? Wacht maar even. Kan het zijn dat ze iets gegeten heeft? Ja, ze eet wel iets als ze af en toe van straat. Ja, ja. Dat... En stront in de bosjes misschien? Kan. Dat zou kunnen? Ja, dat zou kunnen, ja. Vergiftiging kunnen ze oplopen als ze bijvoorbeeld hash eten of de poep van de junks, met name heroïne junks. Daar zit nog heel veel opiaat, metabolieten zitten daarin. Dus half verteerde opiaten, maar dat is heel heftig voor honden, die kunnen dan doodgaan ook. Waar is ze helemaal gek op? Op alles. Op alles, ja, altijd vrolijk. Ja. Queen. Hey moppie. Oh, ben je daar weer. Ja, ze is weer bijna helemaal. Hé, hey, lieverd. Nou, die brancard die kan ik op de auto leggen. Wil jij erop liggen? Het is een drama queen. Ja, knappert. Ja, knappert. Het zou een vorm van epilepsie kunnen zijn. En ik heb er wat ervaring mee, omdat mijn eigen hond ook een paar keer nu een epileptische aanval gehad heeft. Het ziet er heel heftig uit. Gelukkig merken de dieren er weinig van, want er is gewoon kortsluiting in de bovenkamer. Ze zijn er wel heel moe na afloop. Want als een dier echt een heftige epileptische aanval heeft, moet je voor je eigen veiligheid waken. Want die kaken die klappen dicht, daar kan de tong van de hond tussen komen, maar ook jouw handen als je die tong daar tussenuit probeert te halen. Dus het is verstandig om die dieren ergens neer te leggen, het liefst aan de achterpoten, waar ze zichzelf niet kunnen bezeren, dat ze niet nog van een bank kunnen vallen ofzo. Maar het is moeilijk, het is lastig en het ziet er heftig uit. Heftiger voor het baasje dan voor het dier dus. Nee, maar dit trekt bij. Dit komt, vind ik een stuk minder eng dan toen ik aankwam. Oké, okay, ja. Gelukkig. Queen. Queenie. Bijna hard gezakt. Ja, maar ik snap het. Die schrikkelijke gevaar. Dat... Is dit voor de massage? Of, Ja, dat is Gaan we doen? Lunchen? Retour. Retour. Ja, lunchen. Hey.